Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goeien, welkom vanuit de Snitsermar. Welkom bij het Scootjesjournaal. Joert, wie hier de allerlaatste wedstrijd van de SKS. En de winnaar is al bekend. Want na de uitslag van Juster, wie al bekend dat skipper Douwe Visser en zijn bemanning zijn weer net meer in te heljen. De nummer 2, dat is Jenne Woord. En ook dat plakje liek het wel safe. Maar nummer 3, waar wordt er treden bij de SKS? Er zijn meerdere scootjes die ten nog in de race binnen. Hoe dat al hier aanrint, daar zullen we het aanstaan over hier op de Battenvier. Ik heb 2 gasten. De eerste is bemanningslid van het scootje van het Jereveen, Harmen Brouwer. En mijn tweede gast is theatermakker Volkert Wesseling. Maar nou eerst gaan we even snit zien. Op ziek naar leuke feitjes. Snits is na Ljouwert en Jereveen het grootste plak van Friesland. Snits wie zelfs eventjes de haardstad van het gewest Friesland. Snits, verneemd vanwege de Snitswieken, de oeletoeters, de drabbelkoeken, maar vooral van Douwe Visser, kampioenskipper van de Snekerpan. Deze grutte, vrolijke reus waar we juist nog een keer kampioen van de SKS. En komt er mooi aardig in de richting van SKS-legende Ulberink Zwagen, die het overkeer SKS-kampioen waard. De vlaggen van Snits had 2 kleuren, namelijk... Oh god, dat is een goeie. Rood, blauw en geel. Ja, volgens mij. Of niet? Zwart en geel. Oh ja, Zwart en geel. Zullen we dat zwart even en onthouden? geel. Ja, dat is ook zo. Een heel soort bekende Nederlanders hebben haar een roes lezen in Snits. Maar de meest bekende is toch wel die hele sympathieke presentator Henk Mouwen. Henk Mouwen zei me niks. Nee, ik zei dus niks. Nee. Ook de vastzitter van de IFKS, Sikko Heldoorn, is in Snits binnen. Verliezen hier, woon hier op een Snitsermar de Jouwer. Maar waar wint het Joert? Joert? Ik sneek de grootste kans. Het is eigen terrein, hè? Ja, zo zei ze. Maar ja, kijk, dat had eigenlijk geen zin meer. Hè? Nee, een ererondje voor Snits. Ja, precies. Maar Precies. voor 2 en 3 is het natuurlijk nog wel spannend. Hè? Dus dan lijkt me het wel winnen voor mij. Heren, welkom hier op een Snitsermar. En daar heeft wat mooi naam. Ja, tromgeroffel. Nou, dat is me heel vertjen, Ik hou hem verzinnen, hè. Een van de Ja. mensen thuis die dit misschien net weten. Daar was al jij de gast bij Eerlehuizen. Klopt. Dus die hem de stream in voor met het scootje van Jereveen. Dus Ja. zei het van, krijg je bier, wij eindigen bij de beste treien. Ja, in Staveren, hè? In Staveren. Met een klassement. Nee, want- in Staveren. Nou, Ja. ik moet eerlijk zeggen, het wie de makkelijkste weddenskip ooit die ik woen, hè. Ja. Maar we nemen er haast niet op, jongens, voor de hele ploeg. Ja. Dankjewel. Top. Een man, een woord, een Ik woord. heb in de wedstrijd op Staveren nog even ontdacht. Dat kan eigenlijk niet. Dan moet je met de kop bijhouden. Maar toen dacht ik al, ik ben de lul. Dus op een gegeven moment. Maar ja, goed, maakt het niks. We verzinnen nog wel eens een keer een weddenskip. Ja, absoluut. Kom goed. Volkert, wat is het ook voor u uitzocht, Joert? Ik ben Joert op Siegong naar gewoontes of rituelen die skippers misschien wel hebben voordat ze het scootje opgaan. Misschien of hadden ze zeker? Misschien. Ik hoor het Ben er skippers die het ritueel hebben? een peer. Ja. Ja, maar ik vertel eraan vol meer over. Oké. Ja, Jullie hebben zeker. de hoogste spanningen nog een beetje. Ja, het moet spannend blijven. Het moet spannend Ja. blijven. Kunnen wij mooi even zien naar Arjen Bosselaar. Arjen Bosselaar, ik kan me intinken, die kennen de ergens op het Stadeiland. Ja, ik sta zeker ergens op het starteiland. De shuttle achter mij, het zeg je van de middag nog zwart van de meesten. Nou is dat iets minder, in afwachting van de grote prijsuitreiking van de Joen. Nou, Doe heeft een weddenschap gewoon de shuttle. Ik het ook, want ik zie het juist bij die jongens en famkes van de Snekerpan. En dit weer de uitspraak. Nou ja, ze hebben won, dus dat is dan prima. Hier achter mij luidt een heel bijzonder skipje. Ik is misschien Shin. Er zit al die mensen op lang waar uit. En deze was nemen Shin. Echt wel. Nou, mooi ja. Het wie goed te verstaan, hè? Ondanks de toeter. Ja. Ondanks de toeter. Hey jongens, voordat we aan zijn terug in naar het wedstrijdsverslag, eerst eventjes de nieuwe kampioen. Douwe Visser, Snits, de terjochte kampioen. Ja, niks op af te dingen. Nee, hè? Nee, absoluut. Het zou fantastisch zijn. Ik geloof, zo is de minste wedstrijd. Ja.
En, ja. Doe het wegknappen zonder al te vol te verklappen. Maar hij ziet altijd van voren, heel constant. Ja, echt perfect. Echt perfect. Dat, De beste zieler, ja, zeker. de beste skipper. Ja, absoluut. Maar de meeste ervaring. En die had het gewoon meer als verzinnen. Dus top. Ja, want die strijd is eigenlijk al helemaal uit. De kampioen die al bekend. Vooral plak 3 is nog heel erg spannend. Het gaat tussen De Lemmer en Grauw. Het verschil tussen die beide scootjes is 1,9 punten. Dat is net een heel soort van zelfs. En wij we gaan van de morgen even naar de heren taar. De heren Visser, Douwe Visser en Albert Visser. Hoe die strijd om het derde plak. Troostprijsje, hè? Aan het begin van de reeks dan ging je voor het kampioenschap. Nou, dat is dus duidelijk net lukt. En nu gaan we voor een mooie wedstrijd. En als dat dan alle geslagen had, dan pakt het derde plakje. Je had nog krek even wat meer fleur. Dus dan, absoluut. Ja, dat jouwt dan wel wat extra glons aan het hele kampioenschap. Nou ja, dat kunnen we de jongen eventueel nog uithalen. Dus dan wordt dat de uitdaging. En je ziel voor de uitdagingen. Dus dat is hartstikke leuk. Maar het is net wat je hoopt om het begin. Maar dan moet je je doelstellingen bijstellen, hè? Niks aan de hand. Ik zie gewoon achter hem aan. Als hij tolle er werk trekt en dat hij eerst wat werk doet, ik zie gewoon achter hem aan. Dat is de tactiek? Dat is de tactiek, ja. Ja, want hoe is nou wel waarom op 2 weken zielerij? Prachtig. Prachtige wing. Prachtige wedstrijden. Nou, alle wedstrijden gaan terug, alle 11. Dus dat hebben ik al hier in de hand. Nee, een prachtig kampioenschap. Dus, maar van je persoonlijk? Ja, ik hartstikke mooi. We hebben een hele nieuwe ploeg gehad. Of tenminste, de helft is nieuw. En het rent weg. En we hadden nog een zeil opgegooid, een oudere zeil als voor hier. En daar heb ik een beter gevoel bij. Ja, hoe is het dan waarom op de oude 2 weekend van jezelf? Met ups en downs? Ja, maar ups en downs. En te volle krijgt dit net en krijgt dat net. En ja, daar kan je wel heel lang worden. Maar een snits die slaagt het alles, die rent goed. Ja, en dan is er de kampioen. Dus ja, dat weer net haalbaar voor ons dit hier. Daar staat er niet in. Nee, snits de terug de kampioen? Ja, duidelijk. Dat je jou een keer winnen? Dat je jou een keer winnen en 2 keer op Lemmer, maar win krijgt jou 5. Kan je niks van houden dan natuurlijk. Ik hoop dat we die het redden worden en volgende jaar dan zouden we er nog nemen van Snits. Hey, dat ben nou eens een keer strijdvaardiger worden, hè? Ja. Douwe wie is de gast. En die zei, ja, de ultieme dream is eigenlijk de 3 vissers op het podium. Dat wordt voor hier dreig. Maar fijn, de aanhouder wint, hè? De aanhouder wint? Ja, absoluut. Is dat voor jou een ultieme dream? Nou, nee, het is wel leuk, maar ik wil eerst zelf maar zo'n podium. Maar daar zijn we eerst Joert vervaren en dat wordt dan een hele tour. Maar we doen ons best, dat zit er helemaal niet doorheen. Ja, en zag het elke niet zijn eigen tactiek van de midden. Alleen nog snits die koe vrij uitzielen. Jenne wordt echt vrij safe natuurlijk. En dan, wat eigenlijk Grauw. Grauw die maakt in de onval en Lemmer, die maakt er gewoon krek achter. Hè? Ja. Wat wie nou bij Jim de tactiek, bij Heerenveen? Joert? Ja, wat wie de inzet? Wij wonen graag, zo hoog mogelijk natuurlijk. Bij de eerste traaien, dat is inzet. Alleen nog, dat wil gauw bekeken dat dat net wat worden zoeken. Maar is dat dan echt een alles of niets actie? Nee, absoluut niet. Nee, daar denk je hem wel echt om. Ja, natuurlijk, je wil altijd zo goed mogelijk zielen. Dus daar ga je voor. En goed, dit hier is het gewoon dat we er gewoon net bij binnen. Dus ja. Dus, en dan ren je het op. En misschien had het dan ik wel eens dat je te graag willen. Hè? Dat zou ik nog kennen. Misschien ben je dan ik nog wel eens wat te voorzichtig bij de start. Van, oh god, we moeten net betiert wezen. Dan moeten we weer waarom, of wat dan ik maar. Ja, dat is misschien al je van die factortjes. Als je in de hoeken zitten waar de klappen vallen, dat je daar dan ik misschien niet achterrollen of tussen de heren. Toch wel maar dwaande binnen. Ja, maar dan zie je het behoorlijk, of ja, eigenlijk de oude 2 weken, het ziet net mooi. Nee, maar ja, het ziet net mooi. Het zelf gewoon verneukt, verkloot, sorry. Ja, nou ja. Verkloot natuurlijk. Dus, ook een beetje in hetzelfde genre. Ja, bloot in hetzelfde genre, ja. Dus ja, dat is wat het is. Het is wat het is. Jongens, we zien uit het wedstrijdverslag dat het hier zield is hier op een Snitsemar. Want op een nij wie het perfect ziel waar op deze laatste wedstrijddag van de SKS, het kampioenschap dus van de scootjes. Het Zuidwesten Wien krijgt 4 van de midden hier op een Snitsemar. En de kampioen, ja, die mooi dan bekend wezen. Daarachter is het dus nog spannend. Vooral het derde plak leidt Iepen. En dan naar de start. Je varon is het de Zuidwesthoeken. Maar binnen die misschien wel te betier, daar ligt het wel op.
Ja, een valske start is dit van de Zuidwesthoek en dat betekent dus dat de Stademers weer waarom matten en een extra rondje draaien matten. Grauw is heel goed fot op bakboord en dat betekent dat de lemmer in de jacht op dat derde klassementsplakje in de achtervolging mat. Maar dan komt van stuurboord in een ljouwt opzetten. Ze matten de lemsters vagingen litten en kind dat wel. Hoe komt dit? En dan op het laatste moment kan er toch een onvaring kind verkaan worden. Grauw komt hier uw stuurboord aan op de eerste tonnen. En kan hem er dan nog correct voorstekken. En gaan dan als eerste om de tonnen heen. Volgen terug de jouwer. En dan komt Langbar. En daarachter Snits. En dat Grauw eerste luidt, waar is dan de lemmer? Albert Visser leidt vijfde. En dat zou betekenen dat Grauw de lemsters voorbij binnen het algemeen klassement. Met Grauw op kop gaan we dan op naar de tweede tonnen. En ook bij de tweede tonnen is het op een ei wikker de wik. Want ook het groot hier al net een hele geweldige start. En moet je nou eens een keer opletten. Dit zijn de Grauwsters. Als eerste om de tweede tonnen. En daar komt de rest om. En dan gaan we naar Auke de Groot. Hier is al net een hele goede start. Wol graag naar voren ta. En dan komt er hier in het vaarwetter van Alco Reijinga. Van het scootje van het Jereveen. En de Zuidwesthoek, ja, die matten dan vol op een rem. En dan gaan ze maar zien allen op waai naar de tonnen. En hoe is het dan met de nieuwe kampioen, de Snekerpan, de Snitsers? Op de eigen snitser maar Schild Douwe Visser weer rijstig zijn eigen koers. Op dit moment in de wedstrijd op het 5e plak. Daar gaan de Snitsers. 5e dus. En Grauw kan ondertussen vrij zielen en rent er hield iets meer uit on kop van het veld. Alleen nog de jouwer bloot een beetje in het spoor. Lemmer weet dat ook. En dus wil Albert Visser naar voren ta. Hij mat ook naar voren ta. En hier komen ze achterlang waar, maar wel krekt vast Snits bij de tweede Boppenwiese tonnen aan op het 4e plak. En waar zitten dan de outsiders? Drachten en ek Akkerum. Ze lieken al gauw vrij kansloos van de derde plak, want ze zien hier beide achter in het veld op een Snitse mar. En voor eigen publiek wil Snits zelfs graag even wat moois zijn litten. En daarom zet Douwe Visser vol de onval in op de ontroonde kampioen, het scootje van de jouwer. Hier moet er nog krek draaien achter Dirk-Jan Reijinga. Het is het duel om het tweede plak achter de nummer 1 Grauw. En verder gebeurt er net een heel soort in deze wedstrijd. Of het moet deze situatie wezen. Het tuutje dat de hele mannen jouwt onder het scootje van Ljouwert. Toch nog een bakboord-stuurboord situatie die het net heel dol goed uitpakt. Maar één ding is wis. Grauw pakt Jouwert toch vrij makkelijk de DAI-oerwinning. En daarmee ook het derde plak in het eindklassement. Broers dus voor Douwe Visser. En dan ook de laatste meters van de oud-kampioen en van de nieuwe kampioen. Dirk-Jan Reijinga weet zijn vastsprong krek te behoren achter de kampioen SKS 2016 Snits. De jouwer dus hier op een Snitse maar als tweede en Snits eindigt als derde. En dus gaan de Grauwsters, de Lemsters voorbij in het algemeen klassement. Grauw eindigt als derde. In hoeverre telt zo'n podiumplak? Nou ja, nou, Grauw zei het al correct van. Jij krijgt wat meer cachet op je kampioenschap. En je moet er uithalen wat er uit te halen is. Dus ja, dat is, ik denk wel dat het mij telt. Ja. Maar hoe zou het voor jou wezen? Viel het ook net een beetje als een treesprijs? Ja, tuurlijk. Maar op een gegeven moment... ja, neem je kampioen wil kunnen, dan moet je toch uithalen wat er uit te halen is. En ja, dat het de Grauwsters dat dienen. Dat doen ze elke keer wel eigenlijk.
Ja, de site van het helemaal staat het erin, maat. Dan is het er wel altijd bij. Dus ja, dat is wel knap. Ja, dat is absoluut hartstikke knap, ja. Hey jongens, laten we eventjes jaren naar de kampioen. Je wordt dus als stredde finished Snits Douwe Visser. Douwe Visser voor Snits, het is voor de eerste keer dat je met zo doorgaat, dat de SKS het zo doet. Hoe vind je dit? Ja, leuk. Ik denk dat het wel wat extra toevoegt aan het geheel. Dan is alles direct oude rond en dan wordt de prijsuitdeling echt heel besloten. Nou hij een soort met van optocht, zeg maar, en zeilen in. En dan straks buiten wordt direct nog het een of het andere uitreikt. Dus dan hij een soort met zijn prijsuitdeling voor iedereen. En dan was dat een soort van kening, was toen hier op het dek staan en zwaaien naar de meesten. Ja, nou, dat is het resultaat van dat we dat wel mooi dan van 14 dagen leuk zielen natuurlijk. Dus prachtig. Nu zeg ik, Hetty hier aan boord, het is mooi zielt. Ja. Dat is die vrouw. Ja, Hetty is mijn vrouw, ja. Al hier is wat. Alle paar weken. 40 hier. Ja, nee, wij hier van hier om het beurt verschillende vrouwen in mooi. En Hetty die hier zijn gepland dat hij de laatste dag mooi koer. Mocht het goed gaan, dat ze dan op het dichttepunt erbij weer is. Maar die maken het nog 40 keer mogelijk dat ik zielen ken op deze manier. Hè, van al iets jonkie dat nota. Dus dat is wel een keer mooi om dat mee te maken. Hier zijn dan nooit jij mee maken, dus dat is hartstikke leuk. Ja, hier doet het al even voor, hè, Harm? Ja, klopt. Dat is echt, jongen, dat is een mooi prijs. Ik hoop dat ik hem ook nog eens winnen, man. Wordt in beste, man. Maar ik wil er wel een kratje bier op zetten. Ja. Heb hem al weg. Ja, want eigenlijk dit niet voor het eerst nou hier op Snits. Dan noemen ze 1, 2 en 3. Die worden dan sleept. En dan krijgen ze dus de huldiging. En Dovi is erbij, hè, Volker? Ja, dit weer wel zo machtig mooi. Want wij varen de mooi bedel. En de just gewoon die blijdschap. En dus juist de waardering van de mensen die hier al de hele dag geweest zijn om dat al te volgen. En applaudisseren en toeteren, maar die boten, het ging gewoon mal. Maar dat weer echt, en op een gegeven moment helemaal die prijsuitreiking, op een gegeven moment Fries volkslied erbij, dat gaat dwarsstralen heen, echt super vet. En dus toen gewoon, dat maakt het zo volle impact bij mensen. Maar dat bij die dus? Ja, tuurlijk. Dan is het echt stiekem de trend in 9. Nou, nee, ik net. Maar meestal op een kant wel. Maar dat is gewoon... ik denk dat het scootje zien... Je hebt iets maar dat overwinningsgevoel... wat hij dan viert wordt. En al dat publiek, dat stiet er bovenop. En dat is zo'n prachtige, mooie sfeer. Dat ik van je ook mensen vol. Wat mooi. Dan wie is erbij. Jongens, even van de maiskrooers thuis. Even de uitslag op kaart. Staat hij weer hier op Snits. 1 dus Grauw. 2 de Jouwer. 3 Snits. 4 de Lemmer. 4 Viennewoord. 6 Akkerum. Zo'n Langwar. Dan gaan we naar de tweede kaart. De Zuidwesthoeken. Starum. Zij staan 8e. Voor Woord zijn. 9e. 10e. Drachten. 11e. De hele mannen. 12e. Befluistert je het even. Het Jereveen. 13e. Ljouwert en 14e Huzum. Gaan we naar het algemeen klassement. Ja, dat weten we al. Snits, Douwe Visser, hij is dus de nieuwe kampioen editie 2016. Zo'n 20,6. Een fikse vastsprong op het scootje van Jennewoord. Gerard Pietersma, 38,7. En treden dus, mooi terug de oerwinning hier op een Snitse maar. Grauw. Zij hebben 44,8. En daar terug de Lemmer zakkert een plakje. Nou vierde van Drachten. Ik een prima kampioenschap zielen. Jeroen Pietersma 58,9. Akkerum is wat zak in de tweede week Pieter Meter. Zonde de Jouwer. De tweede kaart. Starum 8e. 9e Langwaar. 10e de hele mannen. 11e Ljouwert. 12e het Jereveen. 13e wordt zijn. En 14e Huzum. Ja, ik fluister dit eventjes, Harmen, want toen zie je hier, verleden week zie je hier hek. Ja. En nu hier is het flink de smoring. Ja. Want het roen net. Nee, klopt. Hoe is dat nou? Nou, net volle beter. Nou, nee, net volle beter. Ik moet eerlijk wijzen, van een week al zijn we een trendje erom litten. Want ik ben verdorie het hele jaar bij de gang om mijn trainingen en alles. Ja, wij trainen 2 keer in de week.
waasjes de jongens en snijs dan. En ja, je leert er alles voor in principe. En ja, dan zie je in de achterhoede mooi. En het is gewoon net waar dat skip thuis zit. Echt. Maar weet hij en werd het online? Ik bedoel, de best botteloos stelt, je hem trainen een soort. Ja. Je bent er het hele hier met wanden. Kun je er een vinger achter krijgen, werd het online? Nou, ik weet net, nee, ik denk net echt een vinger. Ik denk dat we wel goed evalueren met de machinaal van ja, hoe kan dit en elkaar de wereld ja, vertellen. natuurlijk, ja, absoluut. Ja, want ja, dit skip je maar naar thuis. Het zit dus heel diep Ja, dat het dan net lukt. Nee, klopt. En Ja. want ik zei die van de morgen, maar in hij erin, toen kwam hij hem volgens mij correct bij de briefing bij. Ja, En dan sloeg hem zij even de heren. Ja. Dat heeft dan ik nodig om de kappen weer voor te krijgen? Nou, Of- nee, dat valt wel mee. Dat wie gewoon even een social talk. Het is niet zo. Nee, we doen hier met een net door. Maar Maar heeft het er wel maar die huid hoor, dat het nou net erin? Want Ja, hij is tuurlijk natuurlijk wel. nou, hij is adviseur bij de Zuidwesthoeken. Ja. Eigenlijk een concurrent. ja, klopt. Ja. Nou, net is een concurrent. Nee, want zij zullen vier van hem. Ja, klopt. Hij heeft 100 punten, man. 4 van jou, dat liep het nergens naar. Nee, maar heeft het er dan wel maar hem hoor? Maar die eigen huid? Ja, natuurlijk, je hebt er wel zoeken, maar je leeft toch je eigen leven niet 2 weken. Hij is maar zijn ploegje en ik ben mijn huisploeg. Dus ja, ik moet eerlijk zeggen, Safactie me hoor ik net in die 2 weken. Maar goed, hij is wel oud-skipper Ja, van het scootje van het Jerevingen. klopt. Sterker nog, hij is er een paar keer kampioen mee geweest. Ja, ik nog, ja. Hij weet Ja. hoe het mat. Ja, hij weet hoe het maat. Ja, zoals dat is, hè. Ja, misschien jouwt hij nog onwijzings van misschien kun je hem dat of misschien kun je hem dat. Of bemoeit je hem daar eigenlijk net mooi? Nee, bemoeit hem net heel erg mooi. Nee, dat ligt er gewoon nog niet zelf hoor. Dus nee, op het moment net in ieder geval. Misschien maar we daar wel wat met doen en dan valt hij er wel bij vrede bijvoorbeeld. Want nog zo'n seizoen, dat kan net weg. Nee, dit kan absoluut niet. Nee, ik was er net na een seizoen. Nee. Nee, dat... Zie je een keer. Dan zie je één keer en dan is het... ja, klopt. Ja. Jongen, we gaan eventjes naar Arjen Bosselaar. Arjen, ik ben hier aan boordgroep van dit bootje en dit is wel heel bijzonder. Daar trof ik deze man Marcel Ferdinands en daar bent hem havenmaster van Langwaar. Ik ben havenmaster van de Koninklijke Watersportvereniging te Langwaar inderdaad. Ja. En dit is wel een bijzonder bootje, heb ik begrepen. Ja, zeker een hele mooie boot. Hij wordt gebruikt als werkschip van mijn broer. En we gaan met scooters heel alle dagen bijna paard. En ik heb begrepen, deze tafel is ik net samen aan een tafel, hè, waar we nog aan zitten. Nee, dit is de oude tafel van NSOP. Ik weet wie vroeger ik havenmaster in Langwaar. En die heb ik van hem gekregen destijds, toen dat ging. Dus dit is de stamtafel, die heeft ook gewoon aan boord helpen van de SKS en de IFKS. Ja, zeker. Ja. En dat is net het enige, we zien al je vlagjes hingen van, ik denk wel 30, 40 hier SKS. En we hebben zelfs een barbecue aan boord. Ja, daar hebben we van mij lekker op koken. Hoor. Heeft de wedstrijd een beetje volgekend op het wetter? Ja, zeker. Ik vond me net zo heel super, maar ik heb na een paar dagen op Lemmer geweest en wat zijn hekken mee met en op Langwaar zelf, ik machinaal. En een mooi feestje de hele 2 weken. Dus je volgt echt een beetje de SKS? Ja, meer in de tweede weken. Dat had ik een beetje mee mijn werk te krijgen, maar dat doe ik graag. En dan heb ik begrepen, Arjen in de studio heeft een kratje bier won, maar doe ik hè? Wat zei je? Ik heb begrepen, Arjen de Boer heeft in de studio een kratje bier won correct, maar doe hier is ook een wenskipper in. Ja, ik heb een wenskipper in bij Klaas Poelstra en ik heb zijn, jammer genoeg dat Langwaar jochende werden. Ja, het is helaas uitgekomen voor hem. Maar deze Klaas, hij is het verleden, jongen. Nou Klaas, die heeft de heeft verleden maar vertellen. Dus hetzelfde mee nu Langwaar, die bent toch nog een beetje blij met Jon een plakje. En we zullen eens nog even zien wat er hier al aan de tafel zit. Ja, er zijn er dus meerdere winnaars op deze vreed. Hey, Juster ziet hier ook Douwe Visser natuurlijk, de kampioen. En toen hingen we het over de nummer 2, Gerrit Pietersma, maar Jenne Woord. Douwe zei van, ik zag in Gerrit Pietersma eigenlijk wel een toekomstig kampioen. Ja, nou het gelijk. Ja? Ja jongen, ik heb nog nooit zo'n gedreven mansjes jongen als hem. Soms gaat er wel eens wat over de top, zeg maar.
Nou, dat wie vooral Peri verlien. Dan vond ik hem nog wel eens een beetje, nou, doe nog maar even rustig, jongen. En dat merk je dan ik in de vloot word. Maar wie is dat gedreven dan? Ja, hartstikke gedreven. Maar neem eens een Fabio dan, wat die ja, weet ik niet, gewoon... ja, de uitspraken waarvan ik wil het hier kampioen, ik wil het hier kampioen en het noord. Dus nou, dat mag je wel zeggen vanzelf. Maar ja, dan krijg je wel de deksel op de neus bij deze man. Want die denkt al even van, ja, we zitten hier wat, weet je wel. Maar hij is nou volle rustiger geworden. Hij is relaxed en hij heeft gewoon hartstikke goed dingen. Ja. En hij komt er absoluut. Maar wat moet hij dan nog krijgt even oors van? Nou, misschien is het wel de ervaring. Ja, van die, misschien zit er gewoon een beetje wedstrijdspanning bij natuurlijk. Douwe is ik al nog een keer kampioen geweest. Dat is natuurlijk net niks. En die heeft er veel meer ervaring in dan hij natuurlijk. Hij moet het nog, of ik hoop dat hij nog een keer weer mooi natuurlijk. Dus ja, op een gegeven moment speelt dat ik wel mooi, denk ik. Dat je toch misschien onbewust hier of daar toch wat gespannen binnen. Ja, want ik heb wel eens jet, volgens mij zei Eldert Meter dat ooit een keer van, je moet er net samen, dan komt er een skipper en je moet je de tiertje aan. Ja. Want je hebt gewoon soms wel 4 size hier nodig om dat scootje gewoon kennen te leren. Ja, zeker weten. Dat is ik zo. En ja, als je bent vrachtskippen van vroeger, hè. Het ben geen BM'ers of optimistjes of wat dan ook, maar het ben vrachtskippen. Wat vroeger, je had iets wat de vracht maar vinden. En ja, die skippen, het ben dus eigenlijk ook nog alle vrachtskippen bij me varen. En ja, het is net samen wat. Het ben gewoon echt grote skippen bij me varen. En ja, dat moet leren. Ja. Absoluut. Ja, maar dat is wel mooi, want dat het dan inderdaad zo lang wordt voordat je dat skip in de hand heeft. Ja. Dat weet hij geen in. Dat het zo lang wordt. Nee, klopt. En dat je zo lang die tijd nodig hebt. Klopt. Dat is best wel een denkje, hè? Ja, absoluut. Hey Volker, we beginnen naar de rituelen. En eerst wil ik even een dijfvraagje. Voor elke wedstrijd heeft hij ook een bepaald ritueel. Nou. U zou dan eens een onderbroek. Nee, ik lees altijd even een krijgetief voor een herketieten op. En dan kom je wiefke even bij me en dan lezen we het jaar even op bed. Ja, oké. Stop nou. Nee, jongen. Net van die flauwekul ding. Maar de ultieme voorbereiding. We hebben het er even nog even een stukje genegenheid onder elkaar. Nee, dan hebben we het mooi even en dan flauwekul. En dan begin ik daarna. Dan zeg ik, lieve schat, ik ga het scootje op en huppatee. Ik voel dat ik zo'n ritueel hier bij mijn eigen vrouw. Voor elke uitzending. Ja. Maar goed. Dat kist regelen. Maar goed, Volker, wat wist jou al je te weten kwam? Nou, je zou zeggen dat maar het ritueel, daar zit best wel wat opvallends bij. Bijvoorbeeld dat je van de wedstrijd iets met je vrouw doen. Of nog even tosken poetsen. Of even het helmhout aaien voor de zekerheid. Of het scootje nog even een peptalk aan. Omdat hij zijn best was met die dag. Maar eigenlijk vallen die rituelen best wel ta. Want mijn conclusie van dat laatste SKS-onderzoek wat ik goed aan dienen heb, dat is dat het gewoon even lekker eten is met de bemanning. Even genieten van de catering. Of het is even een serieuze briefing nog om een tafel met tugage en route en zulke dingen meer. Maar dan denk ik van, als ik nou skipper weer, als ik mij als theaterman nou eens even inleef in een skipper, dan zou ik gewoon elke morgen om fris, helder en vol energie dat scootje weer op, zou ik gewoon even een doek in het water nemen of zo. Bijvoorbeeld. Nou, en het wie juist natuurlijk meer waar op een lemmer. En Jood weer echt natuurlijk lieke bewolkt als wat. Maar mensen, het is gewoon nog simmer in Friesland. Ja. Dus, dat vieren we even. Nee toch? Wat een kloot. Ben je er erg van nou, Arjen? Van nou. Let hem versoepen. Laten we dat niet jaren. Nou, ik hoop dat er... Nee. Nou goed, jongens. En wij gaan in ieder geval even naar Arjen Bosselaar. Ja, ik zit hier nog steeds bij de meesten van Langwaar. En binnen net alleen de meesten van Langwaar. Ik zeg even over op Nederlands, want het zijn niet alleen mensen uit Langweer. Nee, dat klopt. Ik kom uit geboren en getogen in Zeeland. Ik woon in Brabant, maar ik ben 7 jaar geleden gestrikt door een Friesin. Dus vandaar dat ik hier ben. Nou, strikt worden door een Friesin, dat kun je wel even begrijpen, denk ik.
Wat vond je van het scootjesielen vandaag? Ja, ik vind gewoon het hele gebeuren echt indrukwekkend. Ik ben nu 3 dagen aan het volgen. En dit is natuurlijk ook wel een, ik noem het maar een beetje de skybox op het water. Dus het is ook wel erg prettige omgeving. Maar ik vind het wel een mooi spektakel om te bekijken, ja. Nou, mooi spektakel, Arjen. Een speciale gast misschien nog wel is... de Jester al, dat is hier die kroept hier op tafel heen. Allemachtig. Nou, had ze nog lang trokken. Hoi Arjen. Goeiedag. Nou, dat is Brechtje en Brechtje die... Ik ben al, zal ik het even vertellen? Nou, ik ben dus al toverdagen aan het vloggen. Nee, ik hoor hem het stierversje. Maar ik ben al toverdagen aan het vloggen. Brechtje vlegje, maar CH, zonder T, echte vlegjes. En dan kun je hem al hier een hele leuke reportages zien van het scootjesielen. En ik hoop je dat de omroep het echt leuk vindt. Dus, en ik had zo naar mijn zin hoor, het weer historisch erfgoed. Ik wil even de groeten aan een beetje. Nee, ho. Nou, de groeten doen we niet meer, want ik jerry meneer ouwronde. Dus Arjen, we maken ouwronde. Maar doei, Friesland, ik ben er hier en ik kom er weer aan. Ja, die Brechtje, vlegje. Oh, daar ben je weer om. Ja, daar ben je nog. Ja, ik leef nog. Go lokker. Nou, nog even kwart, Harmen. Hoe is nou in zijn algemeenheid waarom op dit kampioenschap? Wie een mooi kampioenschap? Ja, fantastisch. Een bultwien. En voor de meesten hartstikke mooi om te zien, denk ik. En eindelijk weer eens een keer dat alle wedstrijden versield worden kennen. Voor de commissies is dat ik super, want ja, die wil natuurlijk ik altijd weer een mooie wedstrijd organiseren. En de laatste jaren is dat er was wat bij insketten. Vooral Staveren nu vaak aan de beurt. Maar ja, een terechte kampioen. En gewoon geweldig. Top. Mooi zo. Mooie laatste woorden. Ja. Tiegetank dat je weer is. Echt mooi dat je weer is. Nou, Volkert, hartstikke bedankt. Aanstaan hebben we wel een handdoek, hoop ik, ergens voor die. De SKS editie 2016 zit erop. De winnaar is bekend. Dat is Snits, Douwe Visser en Simon Manning Lokweenske. Ik namens de hele volstaande televisieploeg van Omroep Friesland. Het scootjesjournaal trouwens gaat wel gewoon terug. Want morgen in Hielpen, dan wordt er gewoon weer sealed dan de IFKS. En van de volledigheid even het waarkaartje er ook nog even bij van Hielpen. Want wat voor waar krijgen we dan morgen? Nou, het bloot droeg, bewolking, beetje zinnen, 20 graden, krijgt fjouwer en die komt uit het westen. Dat is dat toevallig echt mooi, want vorig jaar wist je dat wel. Nee, ik ben naar Frankrijk daar met mijn wiefje. maar mijn broer zielt wel mooi. Bij Kees Riese was op het scootje. Die is stuurman, dus in de B-klasse. Dus al jaren goed in de gaten houden. De B-klasse, Sietsebrouwer, we zullen hem al jaren onmoedigen. Heren, nogmaals, Tiegetank. Uit namen van de verslaande ploeg. Tiegetank voor het Chen en ont takom hier. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .frl.